Bij de ontwikkelingen in de gas, bij de ontwikkelingen in de olie- en gasindustrie moet de focus worden gelegd op die handelingen die milieuvriendelijke operaties bevorderen. Dit was gisteren een belangrijke oproep van president Chandrika Prasad Santokhi bij de ceremoniële start van het bouwen van een onshore base te Susanasdal in Kommewijnen. Environment-friendly operation. That's calling for transition from fossil energy towards green energy, which we have initiated already with our solar energy project, established already in Nikkeri, established already in Koroni, established and initiated already in the interior. And that will be continued. And the second thing is, yes, if we are the country providing the oxygen for the world, what is the income what we're getting as country for that? What is the policy on the climate financing? What's the policy on the carbon credit pricing and financing? Those are the challenges. Santokhi heeft een oproep gedaan aan alle belanghebbende bedrijven om het Surinaams beleid te ondersteunen. Het is volgens het staatshoofd heel erg belangrijk om de carbonkredietstrategie van Suriname te ondersteunen. De strategie zal veel voordelen hebben voor de bedrijvigheid. Guido Korendijk, de CEO van Firm Engineering, zegt dat de bouw van de onshore base bij een droom is begonnen. Bits by bits. That idea then becomes a plan, and that plan must get support, lots of support, from many different fields, angles, and corners. It must be technically sound, maritime viable, environmental and social impact defendable. It must fit the sustainable development goals we committed to. And last but not least, market studies must prove the feasibility from an investor's perspective in order to get the required funding. For this project, it all came together. Korendijk, die ook de inleider van de discussie was, stelt dat de uitdagingen moeten worden aangepakt om de industrie te laten bloeien. De bedoeling is dat er een geschikte pendeldienst aan de Anton Drachtenweg komt richting Kommewijnen. De CEO merkt ook op dat nabij Paranam in het Rakka-Rakka-Rak gebied een verbinding moet worden bewerkstelligd voor een gunstige aansluiting.